W3-vlog nummer 2. Hier op de achtergrond stonden de helden van vandaag, Astrid en Saskia. En die gewoon voor elkaar kregen om ons fatsoenlijk op de foto te zetten. En ze gaan nu zelf vertellen wie ze dat gaan doen. En dan ga ik met een manoeuvre de trap af, achterhoed. En dan langzaam komen ze in beeld. Dit is Saskia. Nou, Astrid. Sorry. En hier komt Saskia. Wat vandaag de hele nacht wakker heeft gelegen. Alweer. Wie het dat toch voor elkaar moet krijgen met ons. Vertel eens, wat is het idee? Wat is het idee? Nou, de CD, mag ik tot de naam al van verklappen? Ja, tuurlijk. Van de CD. Leven de Drie. Leven de Drie. We hadden een paar opties van settings voor deze fotoshoot. En de fotoshoot is voor de cover van de CD. Voor de poster en ander materiaal ter promotie van W3. Sorry, even de bril omhoog zetten. De bril gaat dadelijk ook nog centraal staan. Leven de Drie, toen dacht ik van, dan mag wel leven, dat is feest, dat is glamour. En van de ene naar de andere kwamen we eigenlijk, met ons drieën aan tafel, die als toes, op de Oscar-uitreiking. Ik denk dat het een geniaal idee is. En ik denk dat het heel erg leuk wordt. Het wordt glamour, het wordt glitter, over de top, Ja. met het mega kwam. Ja. En de hoor, weet je dat niet eigenlijk de hoor? Nou Quinn, ik help je goed een bruin. Met 10 horen gaan we vandaag niks. Maar Christel heeft de hoor. Ik heb het gezien. Heel tof gedaan. Ik ben super verrast. En ik hoop Echt heel cool. wat je ervan vindt. Dan reageer vooral onder het filmpje dadelijk wat je van de nieuwe look van Christel vindt. Ja. Ja, daar hoeven we gewoon heel weinig aan te doen. Laten we door even... Waar zit de commercial blok? En dan gaan we nu over naar het echte werk. Mensen, dit is het moment. Dit wordt de blooper van het jaar. Maar zo gauw is Christel bij de derde trap van onder het veld op zijn gezicht. Let op. Ja, kom maar. Ja, prachtig mensen, wat vindt u er nou van? Ja, uiteraard. Is dat een smoking, hè? Het schijnt iets van een smoking in te zien. Nee, we lachen ons arrogant kijken. Nou, dat ziet er fantastisch uit, man. Het is precies wat ik wil. Dat dacht ik al. Ik heb het ook tegen Helemaal top. Sander en gezaagd. Ik zeg, dat is echt fantastisch gedaan. Nou, fijn. Dan realiseer je in 3 weken basis. Dan ga je geen film gemaakt. Hou maar op! Drie is scheepsweg, als ik me niet vergis. De drie maakt mij gelukkig, omdat het niet geluksgetal is. 3 vast en over 4, dat is niet genoeg. We gaan voor 3 onthielen al, de gazen in de lach. 3 erbij. Ik Christel die boven niet met kiezers, maar eigenlijk op iemand te zetten. Ja. En leven voor jou, leven de leven, de dief voorbij. Dus geniet en wie weet. Ik ben een beetje los, want het is heel erg gespannen. Met alles in het leven, de geit van 1, 2, 3. Het is zo goed gedreven, dan kun je het allerbeste in dit leven. Alle gooien kunnen. Ga je dit de handbaak van Een eindje hangen met de top. Eind 2, 3. Als ze leeft net weet. En leven voor jou zeker. We zijn klaar met de fotoshoot en we gaan nu even kijken naar het resultaat.
fotoshoot zit erop. Het was top gedaan door Astrid en Saskia samen. En we hopen en we zijn ook benieuwd dat het een geweldig eindresultaat zal zien. Binnenkort meer.